Hey, wat je kwart? Wir sind am Weg in Schtrucklaunt. Du mein Gott von der schönen Unkas gemerkt. So. Ich sein eigen Loot. Dort hab dort ich wo Unkas merken, dann sein ich eigen Loot. So. Muss sein, was sie da von der verscheuert haben. So. Wir haben sein, was wir Schtrucklaunt hätten. Ich sag, wie war ich? Wir haben hier nie in Kukaracha, wir haben einen Tab hier aufgenommen und nu haben wir hier bloß was zu nennen, ein Konvertible, kein Tag, Sonne schien, was kann er Schönes geben? Wuhu, nu haben wir nu war ich nu, Schtrucklaunt. Wuhu, nu sind wir hier bei Schtrucklaunt. Sei gleich gekommen ans Kukaracha. Einmal von der Welt war erst was merken, was wir in Gordon kriegen. Und dann werden wir noch Kirche und Schmondfahrt. Da haben wir lange noch gehungert. Ich hatte die letzte Sonne gerade hier Kirche gemerkt. Und Schtrucklaunt Schmondfahrt, das wird wie alle, wird auch mal gemerkt. Bei Emmerhahn, nu werden wir im Gordon gehen, sein, was wir alles verschwindet fängen, und dann werden wir Unkas merken. Ach ja, mir war laatste Sache, ich will nicht eine Vorrecke wegen, nicht Kinder, der Grautgänger haben, aber ich fall mir einmal nur eine Vorrecke. Aber ich checkte mal, nu hat Vorrecke hier eine Peperschot gefangen, dort hat sich Schilaka. Und wir waren einfach gebrochen, dort ist der erste oder der zweite, was wir das gekriegen. Da waren noch mehr sein, aber ja, das ist der erste. Der war von der von uns auch gebrochen. Und das nächste sieht Paul, nun Jalapeno. Oh, check mal, da. Haben wir gewonnen. Ein Jalapeno, das war von der waren zu Unkas. Paul hat den gefangen. Und ich checkte mal, ist voller hier manche Often, die Peas. Waren sie noch was Often, Rütpicken, Rütplacken? Ich weiß nicht, ich habe dieses Jahr Often geplant und das ist so gründlich sehr viel, so das war von der auch noch gebrochen. Und gerade vorher hat das Jahr noch Gurken geplant. Checkte mal das. Wir haben eine Heche rank, wie der sich mal überbacken zum Gurkenplatten. Wir wollen noch ein bisschen Gurkensalat haben. Oh, das Jahr habe ich bloß sehr viel gleich mit unseren Gurken. Ja, zum Glück, das ist ja nicht so sehr dort Fahrtwort oder ich. Sehr schein. Nee, Papa, die wollen noch eine kjarps brauchen von der Tonkas. Check mal hier, haben da kjarps steht da. Du hast ein großer Pandee, die kjarps, du hast ein Betnata, wie sehen von der nur eine Medaille. Fragt die, du hast einen Stamp Maßebau, das aufschieren. Du hast das all. Wuhu! Und weil wir das vergeten haben, was wir alles al geplant haben, check mal hier, haben eine Zucchini, eine kjarps, eine Peperschoten, ein Jalapeno und noch ein paar Often. Nu, weil wir sonst für uns alten Ofen abstarten können, dann werden wir Unkas merken. Wow, check mal, wir haben noch zweimal Zeppelin geackert, und das Jahr hat der Zeppelin geackert. Und die lassen nur fern, wenn dort noch ein bisschen länger scheint weitergeben, dann können wir ab eins noch uns vielleicht meist nicht gut weiten mit all den Zeppelin. Da haben wir eine rüten. Ja, die wussten die meist kriegt boven ihr. Hier haben wir eine, und uns fehlen vielleicht zwei. Und da haben wir die zweite, check mal dort. Papa. Nu uns die zwei schneiden, und dann werden wir Unkas rein merken. Hey, das was wir von der in Gordon haben. Wir haben hier was Peas oder Often. Waar die schauen. Als die gleichen nicht, aber wie gleichen die. Hier haben wir kjarps, Zucchini, eine Chile. Hier haben wir Bell Pepper, das ist ein bisschen eine Nate. Chile Marron, eine Bacaljan und zwei Nate Zeppelin. Und hier haben wir ein Jalapeno. Nu worden alle twee schneiden, aber ich kann lesen, was das zit. Aber nu sieht man so die Chance von der Irmsschwur. Ja, der Bacaljan, der Peperschoten, und kann ich das meist nicht. Nu kommen sie Busikas, die schaffen das. Ja, der Peperschoten, der Bacaljan, der Zeppelin, alles, die wollen so busig zwei schneiden. 1, 2, 3 und Abracadabra. Und dann haben wir dort fein geschnitten. Na, setzt mal, nu haben wir das drin alle Schmack 2 geschnitten. Und nu sauber die Zucchini, bei den kjarps, wo die in halb schneiden. Na, wo wir die uithalteren, ich wollte das krank wiesen, was wir hier waren da. Hohoho, check mal das. Nu wo die Zucchini, die kjarps, das middelste eruit schroepen. En dan dat we bloß een fijne dan de schaal hebben en dan wou die wat opvallen met wat anders. Als we broken dat ook, wat we eruit nemen, fijn dragen dat we trainen, maar
Wir haben so viel Allsorten Scheins, was wir näher werden, dort haben wir Rühm. So, da, check mal. Kriegst du Start. Und dann ist ein bisschen Canoes. Lad je canoes. Da, kriegst du Start. Wow, nu haben wir unsere Pan hier heute. 375 Grad, wo wir ein klein bisschen Olivenöl nehmen, und was sag ich immer? Das erste, was wir aufhaben mit Zeppelin. Nu wordt een klein beetje bruinbrood, dat die een paar minuten en dan wordt het even maken. En wat je wat, want je in Schtrucklaunt koolshoeven gaan, dat die het niet lang is, dan is het een beetje bruin. En dat nächste wordt de peperschoten alle maken, wordt dat ook een paar minuten daar broden. En dan lijkt we met de bakkeljan afgaan. En de oven, die wordt ook goed smaken. Wacht, deze oven, peas, werden niet gelijk, dan loot je eruit. Ik zeg, ja, maar gelijk met peas. Nee, dan loot je eruit. Hier kan je een woord nemen wat immer je smaakt. Dat is de code about eten merken. Want du eerst wat je gelijk en niet gelijk, dan loot je dat uit. En dan worden we ook nog een beetje peper en zout maken. Kraks is je dat gelijken, kraks is je dat interesseert. Wacht, nu wordt het een beetje fijn broden, van een paar minuten. En dan komt het nächste. Wow, verrek, ik wil je zeggen, want je verkeld hebben, je alles de nezen, alles zo dicht als deze peperschoten, die wordt je laftig merken. Ha! En wat je wat, nu hebben we dat alles zo fijn doorgebroed. Nu is dat eruit. Dat ruikt schijn. Nu wordt het geruid nemen en dan worden we het recipe opkijken, dan worden we zien wat we weer worden dan. Het mag je alle reisten hier naar Baan van Schtrucklaunt, Buena Vista. Hey, grootmoeder, weet je wat we hier hebben? Hier hebben we ruikwars, formawars. Maar nog niet te zeggen formawars. Die worden we nu een beetje afsnijden. En dan wat we dan worden doen is dat we de plaat trekken, dat die niet te dik is. We willen hier maken kjarps, maken de zucchini. Dat die worden fijn, leeg, goed bakken. En daar krijg je start. Ziet niet angst je henk aan te schwingen. Daar krijg je start, ik weet wezen. Daar, nou worden hem verder bieden gesneden. En daar worden de kjarps opvallen. Daar. Maar de hengen wel ligt een beetje de plaat trekken. Er nog een plaat. Daar wordt het niet lang door de goebakken. Daar krijg je start. Nou, graag voor je, daar willen we onze kjarps lam eruit maken. De uitje had je de zucchini of de kjarps. Eerste wou de een beetje kaas nemen. Die kan je niet te veel kaas hebben, of wat? We hebben hier zeer schijn kaas, ik zijn zo'n kaasbrok is geweldig. En daar wou we dat wunderschöne Grünste nemen. Dat een beetje fijn aandragen. Krijg ze staat, oh, check hem al. Oh, dat ruikt nul zo schijn en dat is nog niet mooi gebakt. Ja, nou waar de beide staat en nou wil ik weten wat we dan de nächste worden doen. En papa, nu waar dat kruishouder smaakt neergedrekt. En nu waar de forma wars ook smaakt op. Zo staat. En dan waar we die bakken. Ik wil weten wat zij en belang. En dan te goede laatst worden nog helemaal een beetje kaas even. En dan over dem waar we kietje kijken en smaakvat merken en papa, van der lijkt waar we bij zijn het ovenkast hebben. Oké, de temperatuur is 350 graden Fahrenheit. Nu willen we zijn aan wat hier en ik wil je weten lopen. Wow, dat wordt gekakt. En nu willen we onze kieltje kijken. Woehoe! Hier hebben we onze zelfsgemerkte kieltje. Waar de kerken bij de vengoor zijn en dan van verder waar. En hier hebben we ons Schtrucklaunt schmondvat, dat hebben we meest gekregen nog. En ik wil zeggen, onze kieltje, die zijn goed. En weet je wat, deze kjarps hebben hier nu een halve stunde gebakt. 350 graden Fahrenheit. Half an hour at 350 degrees Fahrenheit. And now we're gonna put the cheese on. Nu wordt de cheese er nog op. Oké, nu worden we hier cheese op. We hebben hier wat van de marble. Dat is een beetje een bunter, geel en wit en taup. Tegenonder. Je kan zo'n cheese gebruiken. Als je wil, wat je gleichen. Anyway. Nu wordt er nog eenmaal in de oven aan van ongeveer een stuk 10 minuten. Wat de cheese smaak versmalt is.
at 350 degrees Fahrenheit, and that's our right tomato. We're going to put it back in the oven at 350 for another 10 minutes. Okay, kieltje hebben we eigen schapt, en nu woont nog dat zeer schijne Schtrucklaunt, schmoon van eeuwen schapen. Meier als neidig. Ja, woehoe, correct staat. En dan wollen we ons nog een van de zucchinis, de kjarps canoes, doen aanschapen, dat is zo fijn versmolten. En dan willen we ons nog wat van de gurkensalad erschapen. We leggen zeer gurkensalad. En dan, als die schief rijdt voor vandaag, dan willen we onkasseren. Ho ho, welkom hier naar Schtrucklaunt Buena Vista. Es ist vandaag een zeer schöne dag. We hebben vanmiddag jas van Ontario. En nog andere jas, we hebben zeer spaziert en hebben zeer schön gegaan. Ik ben God dankbaar dafür. En ik ben God dankbaar voor jullie alle. En God dankbaar voor deze schöne Maaltijd. En nog een ding wil ik zeggen, we hebben niet vergeten, er zijn zoveel mensen die gaan durch eine schwere tijd, krank oder gestorben. Alle dag hier wie dat er is wo Trouble is en door schwere tijden mensen durchgaan. We hebben niet vergeten te beten voor die mensen. En dankzij waren voor jullie alle, voor de comments wat ik gekregen heb, dankzij. En nu willen we eten. Weet je, en dit is wat einfach is, wat in de garden komt. En zoals je zien kan, je kan ergens wat nemen uit de garden, schmieden dat op en broeden dat derg en dan met kieltje, de eetschak en schobelen. We weet niet wat alles. So, dit is wat ik van jou heb. En nu willen we dat smaken. Woehoe! En dit met de kjarps en dat de forma worst. En den cheese dat rijststerkje brood. Oh. Een beetje zout, een beetje peper. En er zijn immer mensen die leggen dit en die leggen dat niet. Zo, wat immer je leggen, schmied dat op en broed dat daar. En dan dat schöne gurkensalad. En dan dat kieltje en dat smoonvat, Schtrucklaunt smoonvat. Nou, ik ben een beetje van dit. Oh, toen wordt je vraag was het destillat op een maaltijd. Dat is bloos dat je probeert op te waaien, weer op te munteren. En van verre waaien. Oh. Oh, dit smaakt fijn. Ik hoop dat interesseert je. En proeft ook ergens wat. Ergens wat. Wat je dat scheiden denkt als je met eten merken. Je kan ergens wat topereren en whatever je gelijk wat er schijn smaakt. En wanneer dan ter hangen daaruit over. Ik lijkt meeste tijd te eten. Zo, dankzij en hier van Schtrucklaunt. Buena Vista. Nou, ik wil jullie nog een beetje aan het scoren wijzen. Ik ben zo brood meteen. We hebben de gurken hier zo'n hek gerankt. Wat jij zien, de gurken die hangen zo fijn hoog in de loft. We durven ons einfach meest niet moet bakken. Zum gurken plakken. Zeer schijnen. En we ons fehlt nu bloß een beetje länger, een beetje heitet, schijnt het water. Dat het al een beetje alle wassen deed en een beetje alle riepen deed. Ik weet nog de bakkelzaan wijzen. We hebben veel tomatoes. Zoals ik je wijzen waar. We hangen bloß zo gruwelijk veel stromen. Grote, fijne bakkelzaan. We hopen dat wat bol afhangen rood te worden en te rieten dat we kunnen bakkelzaan eten. Check maar dat. Grote, klappen, schöne bakkelzaan. So. Ik laat er wel niet lang hier, daar waar we zeer schöne rode bakkelzaan hebben, tomatoes. Ja, check maar dat. We hebben dit jaar zeer smaken geworden. Wunderschöne, we zijn God zeer dankbaar dafür. So, hier van Schtrucklaunt Buena Vista. Ik wens je een schönen dag.
Gottes Segen en dan met God zijn wel reden we nog mal waren.